Op 1 februari is er in de ministerkerke de Vermaaien in Damwoudt een lezing over het indrukwekkende leven van pater Titus Brandsma. De lezing wordt joen door de heer R.A. Simonides, historicus en theoloog. Hij neemt het publiek mee in het leven van Brandsma, van Frieske boerenzoon ont katholiek geestelijke, verzetsman en uiteindelijk slachtoffer van het concentratiekamp Dachau, dat er in 1942 verstoor. In de lezing gaat het over zijn leeuwen, zijn rol in het verzet, zijn betjutting van Friesland en het Friesk. En waarom Titus Brandsma op de dij van Joert een inspirerend voorbeeld is. In de studio is ons coach de heer Simonides. En dank voor het komen naar de studio. Jo beschreeuwt Titus Brandsma als iemand die het volop in de maatschappij stier. Wat rekken jou zelfs het meest in zijn levensverhaal? Als het erop aankomt, zijn enorme belutsenheid in een enorme ruimte. Dus hij heeft ook voor die tijd echt een katholieke achtergrond. Maar wie ik ook zo oriënteerd op orenmeisken. En aan de andere kant heel duidelijk. Hij houden mij mystiekdwanden. Maar naast het mijn mystiekdwanden wijze weer echt maatschappelijk tegenwerper. En op alle terreinen had er hem inzetten willen. Contacten zie je met mensen. Je lees ik altijd dat je verslagen lezen van mensen die het mij maken in de jaren, dan 20 en 30 jaren. Dat hij ook zo toegankelijk weer dan. In de peteren die er weer. Dat zijn ook mensen van oren, achtergrond. Daar heeft er ook waardering voor. Hij sprutst uiteraard wel zijn eigen achtergrond uit. Maar tegelijk dus mijn iepen echt naar oren toe. Nou, dat is ook wel heel indringend naar voren komen als je dingen lezen. Over geestelijke en ook protestantse geestelijke die te mij maken gaan nog in Dachau. Wat hij voor hun nog beschutten had. En dan ook in het directe contact. En een heel mooi voorbeeld vind ik altijd. Dat is, daar is er letterlijk een vastboeid afvoert naar Dachau. Dat bij dominee Jo Kaptein. Dat bij een jonge gereformeerde dominee uit Greens. Ik op en top jonge gereformeerde dominee. Maar zijn een hele proteon waar hoorn. En dat je dan letterlijk lezen. Bijvoorbeeld Ienes dominee Overduin. Die had ik in Dachau zitten. En die schreeuwt dan ook van. Nou, de bewondering die er voor Titus had. En hoorn had. En wat het voor een beschutten had. Ja, en had dat ook wat die maar jouw eigen geloof in de mens, zeg maar? Ik vind in zijn voorbeeld van Titus Brandsma is voor alle tijden ook zo waardevol het in praktijk te brengen. Wat doe je met dingen vanuit je leeuwen? Hoe uit het hem dat? Wees er mij ondergang, concentreer je erop. Maar er waren echt actief te wezen. Ja, en Johan krijgt al even Dachau aan. Ja. Want Titus Brandsma die was al heel betiet voor het nationaal socialisme. Ja. Ja. Wat maakte dat hij die dreiging zo scherp zegt? Ik denk ik moet mij al terug zien internationale contacten. Want hij had, dan gaan we verder voor hem in de geschiedenis. Johan had er in Rome geweest. Daar is er ook studeren. Promoveert in de filosofie. Hij dan eigenlijk een hele grote contacten. En natuurlijk, hij is uiteindelijk een van de oprichters geworden van wat nou de Radboud Universiteit in Nijmegen is. Daar had ik nog even rector magnificus geweest in de 30 jaren. Dus hij heeft een bron om contacten. En tegelijk, dus wat men altijd zo aanspreekt. We hebben het in het rapporteren ook al even doorheen is. Een enorme binding met zijn achtergrond, met zijn Frieske achtergrond. Hij wie internationaal en tegelijk met alle leefde van zijn memetaal. Ja, het belutsen was bij de stichting van het Rooms-Fries Boen. Het Christelijk Fries Selskip bestaat al. Maar het Rooms-Fries Boen is mij terug hem ontstaan. We hadden meerdere keren op Frieske studentencongressen nog wel. In Fransje sprutsen. Had bij het Frieske Geer belutsen West. Dus Roenom vindt zijn wurgen. Hij had overal zijn voetstapmodel zet. Ja, Wolle mensen die hem konden zijn. Hij haast was wat de volle verkoop hier op verkoop van. We moesten hem even, maar zijn zoons wie net altijd als jongen ik al net zo sterk. Nee. Maar dan moesten we eens wat, rekken mij horen. Maar en natuurlijk dan in de tijd van dan zitten we al krijgt aan het begin van de oorlog. Ja, hij wie ik altijd wandelde met de journalistiek. En hij had dus mij in
opdracht van toen nog kardinaal de Jong, of toen nog weer nog aartsbisschop Letter, pas kardinaal worden, maar die doe ik aansporen, dus de katholieke pers, om net mee te gaan in Duitse occasions en maatregelen. En door Titus is dus ik een hele reis maken langs al hier katholieke bladen in Nederland. En dat is mij de reden geworden dat hij doe in januari, dus in 1942 arresteerd is. Ja. Dus, en dat is natuurlijk ook een heel proces. Hè? Ja. Je bent net samen verzetsman. Daar is er echt nee, dat groeit ik. Dus ja, zeker. Ja. En hij wie ook belutsen en bij het tot steen kom van de Bonifaciuskapel in Dokkum. Ja. Weet je ook, kun je ook vertellen wat die kapel voor hem persoonlijk betutte? Nou, een hele protte. Hij had eerder ook al wel waarbewijs van mij bij katholieke organisaties om meer punten in Friesland te krijgen die met de katholieke geschiedenis te maken hin. Maar dus om Dokkum heen en processies, dus ik dus in op de Bonifacius dat had ik ook gestimuleerd. Maar ja, en mij dus dat hele geheel dat te lonen komen is met die prachtige kapel in Dokkum, mij het park eromheen. En ik vind het heel terug dat in het park hij natuurlijk de kruisbijstages, maar dat is ook één stage herinnert nou aan Brandsma zelf, ik heel duidelijk. Ik mij, daar staat dan een citaat op van een van de, ja, vind ik een heel indringend gedicht wat hij nog schreeuwen had. Dus toen hij al in de feestnis ziet, dus het is, o Jezus, als ik u aanschouw, dan leef u dat ik van u hou. En dan benadrukt hij hoe belangrijk voor hem dan de kracht van zijn leeuwen is. He. Ja, dus, ja. Ja, aan de ene kant is het leeuw, aan de andere kant de maatschappij. Dat had hem enorm bezig gehouden altijd. En en mensen inspireren om in ieder geval, je mij rustig van mening verschillen, maar wees mij waar impeteer in. Ja. En dat is natuurlijk een kwaal van u, Stiet Jodendijk, zo sterk dat men voort standpunten inneemt en dan is er een beetje een oordeel kleer had. En, want als wij Joetedij naar het nijliddenskip van Titus Brandsma zeggen, wat kennen wij ermee? Wat willen jou de meesten mogen mij aan als zij wennen hoe sta beginnen? Ja, nou, ik kijk een papier wat ik ze mij jou mogen, wat nog even dingen. Want je komt in zo'n verhaal, dit ik nemen maar, dat ik nemen maar. Maar het belangrijkste vind ik wel, dus dat er onnagedacht wordt van wat voor inspiratie kun je in u steed, dus nou van hem ha. En dan denk ik wel, dan plaats ik hem ergens, ik was wat in de lijn, we hebben bijvoorbeeld van Emmerich Franciscus van Assisi, die in zijn tijd heel duidelijk dingen aanjoeg, hoe je er wijzen matte en zo. En denk, ja. En dat had Brandsma in die zin ook uitstreeld. Ja. Nou, dit wordt een hele inspirerende tastspraak, wil ik met zeggen, maar taaljachting op het leven van Titus Brandsma. Als meesten de bijbezen willen, de lezing wordt houden in de ministerkerke de Vermanje in Dan Woud, begint om 11:00 en de tagong is vergees. Ja, hier. Ja. Mij ook jou heel hartelijk danken voor de komst naar de studio en een protte succes morgen. Maar ik nog hier opmerking Zeker. Mijn voornaam is Teun. Je zei niet R.A. Ja, dat R.A. Je hebt ook wel bij mijn voornaam, maar dus mijn oorspraaknaam is altijd Teun. Teun. De lezing wordt houden toch Teun Simonides en is in de ministerkerk in Dan Woud om 11:00. Dankjewel.